slot. En jij kan hem van binnen gewoon open doen, ja? Ja. En als je het is, bel je me, dan ben ik binnen even met hier. Je mag als je wilt eruit. Gaat nou weer de zon zijn. Ja. Lekker dan. Kids in age. Guys to be treated like one. Especially from a guy who's not even my father's biological son. You must be so relieved. Of course I am. I can't even imagine how Liam would react if he found out he wasn't the father. Nee, maar je moet niet op opfilmen, weet je waarom? Jij kan nog. Ginger, Ja. gaat het lekker voelen? Ja. Vies. Goed horen. Boven is helemaal vrij, hè? Nog wat. Gedaan? Ja. En nu zijn deze. Ja, ga maar horen. Nee, niet zo gewoon. Weet ik. Maar het scherm van de rand af en toe. Ja, dat doe je als laatste. Ik kan niet meer roeren, het slijm is te plakkerig. Nee, je moet roeren, gek. Ja.
dit al goed? Nee, je moet het weer helemaal beter. Gewoon echt pakken. Is voor jou fout in? Papa? Nee, jongens. We gaan niet het hele pakje opeten. Nee, maar ik heb letterlijk 1 snoepje gegeten. Maar ik heb En vitamine. Quinn heeft er nu al 4. Nee. En ik ga er gewoon door. Dit is mijn derde. Oké, dan stoppen we nu weer. Deze toen heb ik genomen. Zie je waarvoor is het goed? Omdat het kneedbaar is. Hè? Omdat het kneedbaar is. Nu heb ik hem met mijn handen kneden. En het plakt ook. Wel. En dan moet je het beter horen. Ja, maar jij zegt dat ik het met mijn handen kan doen. Ja, ik kan het met mijn handen doen bij jou. Ja. Maar jij moet het zelf doen. Dan moet jij naar de slijm komen. Van YouTube. Moet eerst mooi spinnen geven. En die gaat kapot. En die gaat kapot. Ik kan niet tegen het blok wegslijmen. Nee? Slijmkoning even goed maken. Ik ben hier gewoon omgekeerd slijm aan het maken, Quinn. Niet gezond. Quinny boy. Nee, omgekeerd. Oh. Geef mij eens die scheerschuim. Dus dan wordt het heel... Nee, maar dan krijg je straks zo'n drap. Drappie. Oh, ik hoef alleen nog 4. Alleen nog 4. Zo. Zo. Kan er nog een beetje scheerschuim bij? Nou, meer hoeft niet hoor. En dat wordt slijm. Schimmel of Quinny boy gaat er mij slijm maken. Ik kan ook niet meer slijm maken. Hou je kant vast. Hou de kant vast. Anders lukt het niet. Oké, slijm. Koning. Wat wil? Ik. Nog een beetje slijm. Ik wil het van de lippen afhalen. Zo. Ja, ja. Nou, dit is niet een beetje hoor. Het is maar.